Goeie. Goeie. Waar ben je jou mooi dwaande? Nou wat dacht je, dit is toch even mooi, even tussen de tulpjes. Van de week ik gesneden, zijn we in Greens. Ben ik ook al tussen de tulpen op een film kwam. RTV Noord dus. Nou, dan ben je hem nou voor heel aan de beurt. Ja, dat toch. Nou, dit is dat schitterend. En we mochten er even tussen, want dan gaan we er net tussen, hè. Maar we mochten er even tussen en wat is nog mooier uit de tulpen hier nog. Toch? Dat is prachtig toch? Ja. Geweldig. Dat hebben we niet in de vries geworden net. Jawel, ja. Jawel. In de tuin. In de tuin. Heel mooi even. Maar dit is maar ze zien hoe mooi kleurig dit is. En dan geniet ze toch. En die ga eerst even vragen. Want die wil net of wie nou zat Er staat tussen. geen vanille van. Nee, maar vanille doen we net. Nee. En je bent een stel, vermoed ik. Nee, vriend. Fotovriend. Fotovriend, ja. ja. Dit- Wie vrouw vindt niks zo'n foto meidje en helemaal net. Nee. Nou, het is nog mooier dat we de jaren op een paard zijn, hoor. Of we dit, Ja, dit, geweldig dit, even. dit kunnen we dus en dit maar weer mooi delen. Hè? En wie zetten het dan wat op Facebook en zeiden, oh nou, en dan de meesten die dus net moeten komen kennen, of dit zien kennen, kunnen ze genieten van deze foto's. En je maakt je nou een filmpje ervan, dus dat is geweldig mooi. Nou, dat is heel mooi om. Ja, Hé? Ja. Wie guest, dan ben we op paddenstoelen jachten jaren. En ook ben we even in het blonnen. Van Simmers jongen wij wat mees. Ben we achter de vogels en de vlinders om. En zo ben we altijd wat bezig. ja. En hoe leuk is het wat dat omgeeft dat je hem een hobby had dat je hem nou echt delen kennen? Nou, geweldig vanzelf. Dat maakt het die toch hartstikke blij. Ja. Dat is toch, wat is nou mooi? Delen is helen. Of nee? Ja toch? Ja. Vind je me net? Delen is helen. Vind je Schön ook? hoor, je bent helemaal in je element. Ja, geweldig, geweldig. Ja, Ik jongen. ga aan even naar huis, taal koffie en dan deed hij weer om. Hé? Ja.